Ja, ja, weet je wat? Karel is een denktank, maar ik ben meer een doener. We zijn hier in Merksplas, een dorp in de Noorderkempen, provincie Antwerpen. En wij wonen hier op de Esberg. Dat is een locatie waar wij voornamelijk tot nu toe jeugdkampen deden en nog doen. Maar daarnaast, sinds de pensionering van mijn man, Karel, hebben we wat meer tijd gekregen en zijn we ons gaan verdiepen in agroforestry systemen. We gaan uit van een gesloten systeem met min mogelijk inputs, waar eigenlijk op een natuurlijke manier zoveel mogelijk output uitkomt en waardoor eigenlijk door het ecosysteem te laten zijn en de biodiversiteit toe te laten nemen, dat je eigenlijk geen behoefte meer hebt aan bestrijdingsmiddelen. En ook dat er een balans is tussen plaagdieren en predatoren daarvan. Waardoor het echt een op zich functionerend systeem wordt. Ja, we hebben nu 2,5 hectare dat we aanplanten. Ja, we hopen op een grote biodiversiteit. We hebben veel moeite gedaan om de bodem zo goed mogelijk voor te bereiden. Omdat dat toch wel de essentie is van een goede groei. En, ja, we hopen wel op een mooie productie van fruit en noten. En we willen het eigenlijk ook wel heel graag combineren door het feit dat we hier veel jonge mensen over de vloer krijgen. Om het educatieve luik ook wel een beetje te bouwen. Wat ik heel erg waardeer aan Karel en Nelly is dat ze het echt goed willen doen. Ze willen echt ook echt zorg voor dragen dat het echt gaat groeien en ook economisch rendabel systeem wordt. En dat is natuurlijk, als we dat kunnen laten zien, ja, dan kan dat zorgen voor een soort van olievlek waardoor meer mensen dit gaan doen. En dat het een mooi voorbeeld kan zijn. En die potentie heeft het hier absoluut. Ik zeg wel eens voor de grap, volgend jaar komt heel Vlaanderen hier kijken hoe dit soort systemen, hoe mooi dat kan zijn.